gewoon bij het werk, bedrijf Samengebouw in Nijsleek. Ik leid jullie even rond hier, er zitten hier verschillende partijen in. Dus we gaan eventjes verder lopen. We zijn hier bij Bats uit zijn bureau. Dit is ook een onderdeel in het bedrijf Samengebouw hier in Nijsleek. En Bats is eigenlijk de oorsprong waar onze business mee begonnen is. Wat wij hier doen is dat wij dagelijks rond de 300 mensen uitzenden in de regio. Met name de sectoren landbouw, agri, infra, bouw en productiewerk. En een grote taak in het groen. Verder is het zo dat we hier met vier mensen op kantoor werken. Zelf en veel in de buitendienst. En met elkaar proberen we voor iedereen een passende baan te vinden in de sectoren waar we actief in zijn. Dit is Stichting Verrukt. Stichting Verrukt die helpt mensen met afstand op de arbeidsmarkt weer in het arbeidsproces. Dat kan voor 3 maanden zijn, maar sommigen zitten hier ook 1 jaar tot 1,5 jaar. En dan hopen we dat we ooit weer een goede plek voor ze vinden. Het zijn mensen die wel een behoorlijke afstand hebben tot de arbeidsmarkt. Dus het is ook een hele uitdaging om ze weer ergens aan het werk te krijgen. Dit is onze keuken. Die is beschikbaar voor cateraars, bedrijven die eventueel hier een bedrijfsteam uitje van willen maken. Dan kun je kunt er met 8 man wel omheen staan, in coronatijd iets minder. Maar daarnaast gebruiken we het ook voor ons leerwerkbedrijf van Verruut om mensen te leren koken. Nou, dit is de winkel van Waleer, die valt onder Stichting Verruut. Hier maken de deelnemers van oud materiaal weer iets nieuws, wat we dan proberen te verkopen hier in deze winkel. De winkel die is open van maandag tot met woensdag van 9 uur tot 2 uur, dus kom gerust een keertje langs. In deze schuur zijn deelnemers van Verruut werkzaam. Ze hebben hier verschillende mogelijkheden, hout, metaal, techniek, knutselen aan oude brommers, kwarts, noem het maar op. Dus iedereen als schilderwerk doen ze hier ook. Waar de kwaliteiten liggen, dat kunnen ze hier zelf ook ontdekken en ontwikkelen. Onder begeleiding van de begeleider. Dit is het leslokaal voor leerwerkbedrijf Techniek. Dat betekent dat mensen 1 dag in de week hier een training krijgen door de installateurs die zijn aangesloten bij dit project. Daarnaast gaan ze dan 3 dagen in de week stage lopen bij een installatiebedrijf. Nou, dit is onze vergaderruimte. Die wordt gebruikt door Bats Uitzendbureau met VCA-trainingen, maar die wordt tevens ook verhuurd aan andere bedrijven om een cursus of een opleiding te geven. Bij 1 oktober hebben we nog 2 werkruimtes te huur. Het zij voor een maand of per maand of voor een dagdeel of een uurtje of 2 uurtjes per dag. Ik hoop dat u een goed beeld gekregen heeft van wat wij allemaal hier doen. Zoals jullie zien zijn wij op vele fronten actief. Mocht je nou een interesse hebben in een van de zaken die wij hier ten uitvoering brengen, kom gerust binnenlopen. Koffie staat altijd klaar.